Ja, dat is inderdaad wel heel bijzonder. Ja, dat was voor mij ook even wennen de eerste keer dat ik hier kwam. Maar ja, ze doet het wel allemaal. Dus ja, daar heb ik ook heel veel respect voor. We zijn in Sittard vlakbij de dierenvoedselbank. Yvonne die werkte al jaren voor. Bianca heeft haar opgegeven. Ze weet dat we komen, dat we een reportage komen maken over de dierenvoedselbank. Maar ze weet niet dat ze een lintje krijgt. Kom mee. Goedemorgen. Hallo. Ja, u staat er buiten. We zijn van L1, hè. We komen een reportage maken over de dierenvoedselbank. U bent Bianca. Hallo Bianca, ik ben Ruud van L1. Monique. Weet je er ook van of niet? Ja, ik ben Zit in het complot? Ja. complete geheimhouder. Oké, laten we gewoon naar binnen gaan, want het is lekker koud hier. Home sweet home, jongens. We zijn... Oh. Doet niks. Goedemorgen. Goeiedag. Hi. Hallo, ik ben Ruud. Yvonne? We komen een reportage maken over de dierenvoedselbank, hè? Ja, klopt. U bent de eigenaresse, bent u? Of, Een stichting heeft geen eigenaresse. Nee? Ik ben wel de oprichter. U woont hier niet, hè? Of wel? Jawel, Het is ook uw woonhuis. dit is mijn woonhuis, ja. Ook helemaal omgeturnd tot, ja, Precies. alles voor dieren. Precies, ja. Dit is de computerruimte. Dus waar de administratie en dergelijke gedaan wordt. Ja. Hier ligt een beetje voorraad. En hier worden de voorbereidingen gedaan. Maar is het bijzonder dat het gewoon in een woonhuis van iemand is? Dat valt me dan gelijk op. Ja, dat is inderdaad wel heel bijzonder. Ja, dat was voor mij ook even wennen de eerste keer dat ik hier kwam. Maar ja, ze doet het wel allemaal. Dus ja, daar heb ik ook heel veel respect voor. En buiten zijn ze ook bezig. Moet je eens kijken. Wat gebeurt hier allemaal? Hele onderneming. Zo, kijk hier dan. Dan moet je kijken, hier al deze dames, je zorgen ervoor dat ja, mensen die het gewoon wat minder hebben, toch met hun hond of kat eten kunnen hebben. Knaagdieren, knaagdieren. vogels, alles. Alle dieren, alle huisdieren. Alle huisdieren. Ja, ja. Zelfs kippen. Hartstikke goed idee. Nu zijn we hier natuurlijk eigenlijk helemaal niet voor de reportage over de dierenvoedselbank. Dat heeft u al door of niet? Nee. Nee. We zijn op pad om mensen gewoon in het zonnetje te zetten. Gewoon 1 keer is te aan te geven hoe goed u bezig bent. Al die dames hier en meneer ook, goed bezig. Maar u bent toch de oprichter. U doet uw huis hier afstaan aan het goede doel, toch of niet? Ja. Want u heeft inderdaad ons geschreven. Ja. En dan mag u het woord doen aan Yvonne. Mag in het Limburgs? Dat is voor mij makkelijk. Kijk, dat is nou heel fijn. Hè? Dat vind ik nou heel fijn. Ja, tuurlijk. Er was een oproep voor iemand op te geven voor een Limburgs lintje. En daarvoor heb ik het opgegeven. En waarom? Ja, omdat ze zoveel voor andere dijs en voor dieren en steeds voor iedereen klaar. En ze is veel te bescheiden Ja. voor wat ze allemaal doet. Ik doe het niet alleen. Nee, maar doe best wel degene wat de boel rollende hield. En daarom hebben wij namens Liefde voor Limburg, ik ga hem even uit de verpakking halen, die is voor u. En dan mag u hem overhandigen en dan wat mooie woorden bij vertellen. Oh. Ja, dit ben steeds gewoon voor iedereen klaar. Niet alleen voor dieren, maar ook voor ons. Dus daarvoor wil ik dit lintje opspelten. Ja, dankjewel. Dat zal ik hier doen. Applaus dames en heren. Ja. Ja, nee, hartstikke bedankt. Het is natuurlijk nergens voor nodig, dat weten jullie. Dus, want zonder de hulp van die kanjers kan ik wel willen, maar dan krijg ik het ook niet voor elkaar. Hè. Kijk, allemaal deze kant. Ja, 1, 2, ja. Hartstikke mooi. Nou, dit Limburgs lintje komt weer heel erg goed terecht. Ken je nou ook iemand die een complimentje verdient? Bel hem of haar op. Geef een stuk fly. Geef een complimentje, want dat is ook zo belangrijk. Tot de volgende keer. Dag!